Ich habe studiert an der Werb Hochenergiephysiker, theoretische Hochenergiephysiker. Und mir legt es leuk in eine Richtung zu gehen, war der Samenwirkungsverband kleiner sein. Und das ist in der physischen Fluidsicherheit Gefahr. In der physischen Fluid ist die Verbindung zwischen Experiment, Theorie und Numerik frei deutlich. Und die neue Samenwirkung, es sind selbst Labs, unser Lab inmiddels auch, war in Theorie, in Numerik, in Experimente gebühren. En mij lijkt het juist leuk te zijn om op een gebied te werken waar en fundamentele vragen zijn, fundamentele wetenschappelijke vragen, maar wat ook maatschappelijke relevantie heeft. Als wetenschapper ben je aan puzzels op te lossen. Dus je verzamelt lange, viele jaren, verzamel je puzzelstukjes en probeert ze samen te zetten. Het is moeilijk te voorspellen wat er over 10 jaar zou zijn, dat is een lange tijd. En 10 jaar geleden zou het voor mij ook niet mogelijk geweest zijn te voorspellen waar we nu mee bezig zijn. Maar ik hoop dat er nog meer interactie ontstaat tussen de vakgebieden, tussen de catalyse en de vloeistoffysica, en dat er brug geslaan wordt tussen deze gebieden om echt een meerwaarde te zijn. En wat wij inbrengen is de specifieke ervaring, natuurkundige ervaring op het gebied van physics of fluids. We kijken hier naar de interactie tussen vele belletjes. Het is een groot verschil als er één enkele bel omhoog gaat, dan als er heel veel omhoog gaan. Een enkele bel gaat duidelijk langzamer omhoog dan vele belletjes. U moet het zo voorstellen net als fietsers van de Tour de France. Als één fietser de berg omhoog gaat, is het veel moeilijker dan als het vele fietsers doen in de peloton. En dit is een peloton van belletjes en één gaat in de wervel, de andere achteraan. En als geheel gaan ze zeker sneller omhoog, omdat ze elkaar beschermen voor de stroming en de wisselwerking van hun bestaat door de wervels achter hen. Wat wij doen is dat wij 4 hoogsnelheidscamera's gebruiken. En met de 4 hoogsnelheidscamera's en goede software kunnen wij elk enkele bel volgen. En de snelheid meten, de versnelling meten en zien hoe het gedrag is en zien wat de consequenties van het gedrag van de belletjes is voor de massatransport en voor de warmtetransport. En wat op de microscopische schaal gebeurt hier aan de oppervlak van één bel, dat heeft zeker effect voor de reactiegedrag op de macroscopische schaal. De schalen zijn met elkaar gekoppeld.